RTV NOF gaat in deze serie langs de streekboeren in onze regio om te zien wat voor effect de coronacrisis had op hun bedrijf. Is een afzet aanname of neemt de belangstelling in lokale producten juist aan? Wij nemen je mee naar een paar streekboeren in onze regio. Joet ben we in Engwierum bij het oude molkenfabriek en hun bieden dus ook lokale producten aan. Maar wat voor producten precies? Nou, de doos zit iepen en ik zie er meesken die er al heel druk aan het werk zijn. Ja, hier gebeurt wel wat. Nou, goeiemorgen. Goedemorgen. Wat gebeurt hier al? Ja, je bent wel druk bezig. Ik ben druk bezig, want ik ben mijn siepels ontkleermaatje voor streekboer. En daar lever je elke week aan. En nou, heel veel producten. Ja, hier rappels en siepels, reren, witte siepels, bientjes. Ik heb hier bijvoorbeeld de waardbientjes. En nou, dat is echt een product voor ons. Dat, nou, je bent wel even zien. Wel 20 hier verbouwen we die al. En in de waarden, net op een klei, want waardbientje, jet, in de waarden verbouwd te worden. Dus en dat is een van uw producten, zeg maar. Tuinbienten hebben we hier, kapucijners. Ik denk dat die olie echt wel interessant is, want wij zijn op heden aan het persen. Ja, daar hebben we dus een machine voor. Dan kun je wel even meekomen. Nou, we hebben een beetje, een beetje museumachtig iets hier. Nou, we zijn op heden dus druk met siepels bezig. Dat is een wel zien. Nou, hier komt wat afval en zo. Gooien we weer heen. En dat van de bientjes nog. En hier hebben we dus de brokjes, die komen er dan uit. En dat wordt gebruikt voor het veevoer. Dan komen we hier in het hart van de fabriek. Nou, hier ben we op heen druk aan het persen. Dat zien we wel. Dat wordt de olie eruit perst. En dan halen ze het hier uit. En dit is het kwaltje, het zeg maar. Dan gaan we hier in dit apparaat. De pers, zeg maar. En dan komt het er onderin. En dan stroomt het steeds terug. Deze machine kan, als die continu terugdraait, kan die 28.000 liter draaien. En dan uiteindelijk dan komt het hier. En dan laten we het eerst een aantal weken bezinken. En dan pas komt het in deze grote tank. En uiteindelijk dan wordt de olie wordt dan in flessen dienen. Hier, dit is een voorbeeld, zonder etiket. Dan wordt er onderhouden, dop erop en klaar. En dan geven we nou het belangrijkste gedeelte van ons bedrijf binnen, dat is onze kantine. En dat kent ook een beetje zien als een soort Lieds museum. En nou ja, hier steek al je de producten. Dan heb ik nog wat wien en nou ja, hunning hebben we hier in voorraad. Dus, maar dan geven we nou die hier toch nog volle meer van wit. En ja, hier is toch eigenlijk begonnen met dit bedrijf, zeg maar. Dus daarom jou ik nog even de microfoon aan mijn huid. Na mijn 60ste jaar ongeveer ben ik met deze hobby begonnen als hobby, tussen aanhalingstekens. Maar vooral aandacht jang aan Friese producten. Want het wie langer alle supermarkt, alles kwam 4 voet bij ergens. Terwijl het in eigen omgeving het lekkerste eten is. Maar dat wordt vaak vergeten. Want die vraag je langer een kwartier voor het eten moet ze nog bedenken wat er op tafel zit. Dus een potje klaar is. Maar uiteindelijk komt men er toch stadium achter dat het helemaal net seizoen is. Men moet enkelvoudig eten klaarmaatje, wat verder niks aan toegevoegd is. En dan krijgt men zo'n eten. En dan had men net zo gauw last van de hoge bloeddruk. Had men net zo gauw last van de hoge cholesterol. Al die dingen komen uiteindelijk achterbij. Dus, en ik had behoorlijk wat lezen erover. En zo ben ik begonnen met hele Friese producten te promoten. En zo had ik het waardgeldje, een hele oude rappel van centje 120, ga ik echt weer omhellen. Die weer helemaal degenereerd. Al je hele lietse knikkertjes.
En nu is het een hele fijne, lekkere hier appelwijn. Mensen die in deze crisistijd bestellen ze blijkbaar meer. Dan denken ze, dat wordt mooi thuisgebracht. Dan hoef ik dat net op te halen. Want het wordt echt door streekboer nou echt gewoon thuis bezorgen. Maar de laatste weken is het gewoon zo druk. Dat vroeger hadden we misschien 70 producten die we leveren moesten. En nu hebben we het over meer dan 200. En dat is toch wel heel oors.